Ja, wij zijn action coach, dus wij zijn coaching voor bedrijven. En dat betekent dat we eigenlijk bedrijven helpen om hun doelstellingen te bereiken die ze op een andere manier niet bereiken. Dus dat kan zijn meer vrije tijd, meer omzet, meer profitability, minder ziekteverzuim. Alle doelen die een ondernemer heeft, maar wat hij lastig vindt om te bereiken omdat ze te veel in hun bedrijf aan het werk zijn. Doen jullie dit meerdere keren? Ja, we hebben dit event zoals we dat nu hebben, is niet heel vaak, want dat kost ook heel veel geld. Maar we hebben eigenlijk elke maand of elke 2 maanden hebben we een Six Steps. En dat is een gratis event wat we voor ondernemers hebben, waar ze gedurende 3 uur bij elkaar kunnen komen en tips en trucs krijgen om over hun werk en over hun onderneming te praten. Wordt het bij de Courtyard Marriott zelf gehouden? Nee, dat wordt op verschillende plekken gehouden. En dat proberen we altijd via Facebook bekend te maken als we weer zo'n Six Steps hebben. Hoeveel bedrijven komen er nou eigenlijk langs? Op dit moment hebben wij als klant ongeveer 20 bedrijven, dus die coachen we op dit moment. En bij de Six Steps zitten daar gemiddeld ook 10, 15, 20 bedrijven bij. Ja. Wat vinden de klanten zelf van deze coaching? De coaching vinden ze geweldig. We hebben een klant die op dit moment niet meer in zijn bedrijf hoeft te werken, omdat het bedrijf zo goed loopt dat hij afstand kan nemen. En een aantal andere bedrijven die zijn nog bezig in het proces om meer zelfstandiger te worden. Kijk, wat wij proberen duidelijk te maken aan ondernemers is dat een bedrijf een business unit moet zijn. En dat ze mee mogen werken, maar zelf de keuze hebben om te gaan werken. En als ze dat niet willen, dat ze niet per se mee hoeven te werken. Dan heb je een bedrijf en heb je niet een baan, maar een bedrijf. Wat zijn dan eigenlijk de 6 stappen? De 6 stappen, ja, dus is een beetje te uitgebreid om dat nu te vertellen. Maar het gaat eigenlijk eerst over het in systeem brengen van je bedrijf. Dan te zorgen dat je een leverage krijgt over je bedrijf heen. Dan te zorgen dat je kunt uitbreiden, dus dat je het op dezelfde manier kunt doen. Vervolgens ga je naar een team, dus een team formeren om je bedrijf te organiseren en te leiden. En vervolgens stel je een general manager aan, waardoor jij in het bedrijf niet meer zelfstandig of jij niet meer nodig bent eigenlijk. We hebben naast dat we de Six Steps hebben we ook een aantal andere momenten. We hebben één keer per maand hebben we een Profit Club. Dat is een lunchbijeenkomst waarin we proberen ondernemers met elkaar te laten samenwerken op een andere manier. Elkaars gebruik te maken van elkaars netwerk. En ze ook te proberen te onderwijzen over hoe zou je nou op een andere manier je bedrijf kunnen leiden. En daarnaast hebben we dan de Action Club. En we hebben de Mental Club en dat is eigenlijk echt gericht op de educatie van ondernemers. En ik vind eigenlijk de Action Club is meer de hogeschool voor de ondernemer, waarin je leert om echt op een andere manier te ondernemen binnen je bedrijf. Hoe kunnen we contact met u opnemen? Ja, nou, het gemakkelijkste is om mij te bellen. Dat is 786-6876 of via onze website. Dat is actioncoach.com/Wim Koster. Of mijn e-mailadres wimkoster@actioncoach.com. En Koster is met een C van Cornelis. Wilt u de bevolking nog uitnodigen? Ja, ik wil iedereen uitnodigen om zoveel mogelijk contact op te nemen met ons en te zorgen dat we een ondernemend eiland worden.